Zoo de Strandwacht. Fijn dat je wilt helpen, Zoo. Zo, je kasteel is nu beschermd tegen iedere aanval, Zack. Ja! Oh, ik heb gisteren al een zandkasteel gemaakt. Vandaag ga ik iets veel leukers doen. Ik ga kajakken met mijn papi. Oh, wat leuk! Weet ik. Nou, dag hoor. Dag hoor. Veel plezier. Ziezo. Als je niet in het water wilt vallen, is het verstandig om je te concentreren op wat je doet. Oh, sorry, Zoe. Dat was geweldig, Zoe. Ik wil later ook strandwacht worden, net als jij. Oh, dat is minder gemakkelijk dan het lijkt. Je moet er veel voor leren. Mag ik dan alvast iets leren? Ik zou het zeker heel goed kunnen. Weet je wat? Waarom help je me niet mee het strand in de gaten te houden? Ja! Bedankt, Zoe! Mama, raad eens! We hebben nu 2 strandwachten op het strand. Oh, maar waar is die andere dan, Zoe? Dat ben ik! Ik mag vandaag Zoe helpen. Zo, zo. Dat is een hele verantwoordelijkheid, lieverd. Maar ik heb nog wel wat spullen nodig. Oh, nou, en of. Je moet er professioneel uitzien. Ja, een rode pet, verrekijker en zwemvliezen. Hier, je mag mijn verrekijker wel hebben. Er varen vandaag toch niet zoveel jachten voorbij. En je mag mijn zwemvliezen wel. Bedankt, pap. Nu hoef ik alleen nog maar een pet. Alsjeblieft, Zoe. Bedankt, opa. Maar hij moet rood zijn. Mensen moeten me kunnen zien. Beter? Hey, bedankt, opa. Graag gedaan, hoor, Zoe. Oké, nu moet ik een plek vinden waar vanaf ik het hele strand kan zien. Goed zo, Pok. Goed idee. Dat lijkt me een mooie plek. Even wachten. Je moet je eerst nog insmeren, Zoe. Blijf staan. Hou je ogen open, Pok. We zijn aan het werk. Ik vraag me af hoeveel mensen we zullen redden. Oh, deze rots zit niet echt lekker, zeg. Help! Help! Dat is Elsie! Kom mee, Pok! Wat is er, Elsie? Help, Sue. Ik ben mijn haarspeld kwijt. Je haarspeld? Ja, zonder speld kan ik niet zwemmen. Kun je me even helpen met zoeken? Oké, Elsie. Waar heb je hem het laatst gezien? Volgens mij zag ik een speldje op je handdoek liggen. Oh, nee, Pok. Ik denk niet dat Zoe veel naar haarspeldjes hoeft te zoeken. Dat is hem! Dankjewel, Zoe. Heel graag gedaan. Oké, ik moet nu terug naar mijn post. Kom mee, Pok. Een golf heeft mijn kasteel stuk gemaakt. En in mijn eentje kan ik er niet nog zo een bouwen. Het komt goed, Zack. Ik help je. En deze keer maken we hem nog veel steviger. Maar je bent nu ook de strandwacht, Zoe. Je moet op het strand letten. Dat kan ook terwijl ik aan het zandkasteel werk. Als iemand hulp nodig heeft, dan zie ik het. Bedankt hoor, Zoe. Zo, dit kasteel gaat niet zo snel kapot. Nee, alleen als er een hele grote vloedgolf komt. Huh? Waarom draag je die grap
grappige pet. Oh, en waar is die verrekijker voor? Omdat ik nu strandwacht ben. Net als Zoe. Maar ik heb Zoe nog nooit een zandkasteel zien bouwen. Ben je al klaar met kajakken? Ja. Ik ga nu mijn balletoefeningen doen. Kajakken wordt zo saai na een tijdje. Oh ja? Het lijkt mij best wel leuk. We maakten alleen maar rondjes. Als jij naar mij had geluisterd, Zinnia Popje, was dat niet nodig. Kajakken is veel meer dan een beetje rondjes paddelen, weet je. Sue, wil jij mijn kajak lenen om mensen te redden? Wat? Oh ja, bedankt Zinnia, heel graag. Pap, kun jij me leren kajakken? Nou, dat kan, Sue. Ik ben dol op kajakken, maar we hebben geen kajak. Jawel hoor, want we mogen die van Zinnia lenen. Goed zo, Sue. Je kan het. Het is makkelijk als je weet hoe het moet. Ik denk dat we er nu klaar voor zijn om de zee te verkennen. Ah, op het water is het niet zo makkelijk. Je moet gewoon rustig blijven en paddelen in een constant ritme. Weet je wat? Ik tel wel hard op. Bij 1 paddelen we rechts en bij 2 paddelen we links. Oké? Oké, pap. Ben je er klaar voor? Klaar. 1, 2, 1, 2. Goed zo, Sue. Het gaat hartstikke goed. Nu kun je iedereen helpen die op het water problemen krijgt. Maar we zijn hier helemaal alleen. Het is helemaal niet leuk om strandwacht te zijn als er niemand is. Een strandwacht moet erg veel geduld hebben. Kijk, Zoe redt nu niemand, maar hij houdt alles goed in de gaten. Je moet veel geduld hebben en blijven opletten om... Oh, kijk! Kijk daar! Mijn luchtbed! Dat is Mam! Haar luchtbed drijft zomaar weg. Snel! We gaan het redden! Oh nee, het drijft verder weg! Rustig maar, Sue. Als we samen paddelen zoals we net hebben gedaan, dan halen we hem wel in. Ben je er klaar? Klaar! 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Oh, ik heb hem! Ja, het is gelukt! Goed gedaan, Sue. Alsjeblieft, Mam. Oh, bedankt, Sue. Wat zou ik toch zonder jou moeten? Nou, tot nu toe heb ik Elsie, Zack en Mam geholpen. Maar ik heb nog steeds niemand kunnen redden. En ik wil een echte strandwacht zijn, zoals Zoe. Sue! Huh? Sue, de strandwacht komt te hulp. Misschien is opa zijn bril wel kwijt. Oh, rustig maar, Zack. Sue, de strandwacht is onderweg. Tijd voor een echte redding. Je kasteel was sterk genoeg voor de golven. Maar kijk, er zit een vis in het kasteel. Oh, we moeten hem redden. Wacht maar, klein visje. Oh. Bijna. Rustig aan, Sue. Pak hem, pak hem. Dag, klein visje. Oh, goed gedaan, Sue. Goed gedaan, Sue. Bravo, Sue. Heel goed. Ja, heel goed gedaan. Je hebt de vis gered en je hebt ook iedereen op het strand goed geholpen. Weet je, ik help heel graag anderen. Dat is de instelling van een strandwacht. Hier, deze heb je verdiend. Wow, een echt strandwachtersfluitje. Bedankt, Zoe. Oh. Zoals pap zei, een strandwacht moet veel geduld hebben en opletten. GELACH
dat was een goede film, hè, Zoe? Ja, opa. Sepp de Vliegende Zebra is mijn lievelingssuperheld. Ik wou dat ik ook zo was. Oh, en dan was ik Streep, zijn trouwe hulpje. Samen kunnen we boeven vangen. Jouw briefetende dagen zijn geteld, Briefjebus. Laat deze stad met rust, boze lantaarnpaal. Laat mijn vriend gaan, of anders. Parkbankje, je bent gelukkig gered. Jij gaat mooi nergens heen, Parkbankje. Oh, en ik ook niet, tot ik even gezeten heb. Huh? Mevrouw, uw portemonnee. Oh, dank je. Je bent mijn kleine held. Ze noemden me een held, Bok. Misschien ben ik echt wel een held. Net zoals Sepp, de vliegende zebra. Sepp is zo snel dat hij binnen 1 seconde bij die boom daar kan zijn. Komt-ie, Bok? Ik moet nog veel oefenen om supersnel te zijn. Ik probeer eerst wel te springen. Sepp kan in 1 keer over de boom springen. Wat ben je aan het doen, Zoe? Ik ben aan het trainen om een superheld te worden. Maar ik weet nog niet wat mijn superkrachten zijn. Maar moet je geen superouders hebben voor superkrachten? Je bent niet zomaar super. Dat is waar. Maar Streep heeft verder ook geen superkrachten. Hij heeft gewoon een gereedschapsriem. Met spullen die hem speciaal maken. Dat moet ik ook hebben. Dit is een goede gereedschapsriem. Nu nog spullen eraan. Potloodkracht. Stoomkracht. Aha, magneetkracht. Dat is vast nuttig. Hallo, opa. Oh, kijk nou toch, Zoe. Iedereen ziet ogenblikkelijk dat jij een superheld bent in dat kostuum. Maar ik heb nog meer spullen nodig voor aan mijn gereedschapsriem. Kijk maar even rond. Maar niks aanraken dat gevaarlijk kan zijn. Ik weet het niet. Precies wat ik zoek. Hiermee kan ik ook in het donker zien. Ik zoek nog 1 ding. Wat doe je, pap? Er is iets te veel van oma's taartdeeg in een gootsteen beland. En nu zit hij verstopt. Ah, kijk eens aan. Gelukt. Mag ik dat lenen, pap? Waarvoor? Ik verzamel spullen voor mijn gereedschapsriem. Hij kan van pas komen. Oké. Even schoonwrijven en... alsjeblieft. Ik ben er klaar voor, Pok. Klaar voor Super Zoe! Waar is hij nou? Heeft u een probleem, oma? Oh, Zoe. Jij kunt beter zien dan ik. Ik heb mijn broche laten vallen. Nu ligt hij ergens achter in dit kastje. Wil jij even voor me kijken? Super Zoe, kom te redden. Alsjeblieft, oma. Oh, dank je. Een zaklamp. Dat ik daar zelf niet aan gedacht heb. Maar ben
ben ik nu geen held dan? Moet ik je redden, Elsie? Huh? Oh, nee. Geen paniek. Super Zoek komt je wel redden. Alsjeblieft. Bedankt, Sue. Kom je met de bal spelen? Nee, nu niet. Ik moet nog meer heldendaden verrichten. Echt waar? Misschien morgen dan. Ik dacht toch echt dat Elsie mijn held zou noemen. Wat is er? Kan Super Zoo helpen? Pap heeft de autosleutels laten vallen. Ik denk dat ze tussen een kier doorgerold zijn. Ergens. Ik weet zeker dat het hier was. Wacht maar. Daar zijn ze niet. Ze zijn hier. Oh, dank je, Zoe. Nu kom ik op tijd op mijn werk. Dat was heel erg slim, Zoe. Maar was ik dan geen held? Wat heb je allemaal gedaan, Zoe? Mensen in nood geholpen? Boeven opgepakt? Ik doe mijn best om Super Zoe te zijn, opa. Maar het werkt maar niet. Ik heb oma's bos gevonden. En ik heb Elsie's bal gered. En ik heb papa's sleutels gevonden. Maar niemand heeft me een held genoemd. Tja, je bent erg behulpzaam geweest, Sue. Het klinkt niet of je een heldendaad hebt verricht. Heldendaden draaien om dapperheid en om verstandig zijn. Ik wilde echt graag een held zijn, Pok. Maar nu denk ik niet dat ik er één word. Het is niet zoals in de stripverhalen. Help! Wat was dat, Pok? Oh, help! Help! Pok, ik ben bang. Help! Er is geen licht. Wat zou Zeb de vliegende zebra doen? Help! Volgens mij heeft iemand hulp nodig. Hallo? Wie is daar? Omi! Oh, Zoe. Oh, gelukkig. Ik heb al een paar keer geroepen. Wat is er? Ik wilde zo graag naar beneden voor een glaasje water. Maar de stroom viel uit. Ik zit vast. Alsjeblieft, red me. Geen probleem, Omi. Ik weet al iets. Pap, pap. Wat? De stroom is uitgevallen. En Omi zit vast in de troplift. Stroomuitval? Ja, kom mee. Er is vast een stop doorgeslagen. Auw! Pas op, pap. Ik ga wel voor. Volg mij. Oh, Super Zoe. Jij bent mijn superheld. Dat was heel dapper om in het donker uit bed te komen, Zoe. En je was verstandig en haalde mij. Dat was een echte heldendaad. En ben je van plan om door te gaan als Super Zoe? Nee, ik weet nu dat je niet super hoeft te zijn om een held te zijn. Trusten, Zoe. Wel trusten, pap. Zoevende Zoe.
Sorry, meneer Zoe, maar vandaag is de weg afgesloten voor het verkeer. Weten we? Het is vandaag straatfeest. We hebben de tafels en de muziek bij ons. Oh, dan is het goed. U bent het enige voertuig dat ik vandaag de straat inlaat, meneer Zoe. Begrepen. Zodra ik alles heb uitgeladen, parkeer ik de auto hierachter. Komt u maar verder. Hebben we wel genoeg stoelen? Eens kijken. Eén voor Omi, eentje voor opa, één voor oma, mam, pap, Elsie's moeder, meneer Zoe, Elsie, Zack en Sue. Ja, we hebben genoeg. Nog even snel een doekje erover en ze zijn weer zo goed als nieuw. Oké. Oh, wat is dat? Oh nee, denk je dat... Is het feest al begonnen, Pak? Zo, en hier. Het wordt vast een heel leuk feest. Hallo, Sue. Hallo. Kom jij ook? Natuurlijk kom ik. We hebben straks een feest. Ik ben er klaar voor. Ik ga gauw de anderen vertellen dat het feest begint. Schiet op. Dit mag je niet missen. Oké. Oh. Opa, opa, het feest gaat beginnen. Wacht nog heel even. Ik moet dit eerst even afmaken. Oh. Waar ligt ook alweer die lap blauw-wit gestreepte stof? Kun je niet iets anders gebruiken? Het heeft alleen zin om iets te doen als je het ook goed doet. Oh. Zeg, waarom ga jij niet alvast de rest van de familie halen terwijl ik die stoel repareer? Goed idee. Mam, we moeten gaan. Ik ben nog niet helemaal klaar met de tafelversiering, Bizou. Maar dan komen we te laat. Dit kreppapier scheurt veel te makkelijk. Ik moet erg voorzichtig zijn. Oma, ben je al klaar voor het feest? Nog niet, Sue. De fruitsalade is nog niet klaar. Hij ziet er al wel klaar uit. Wat moet er nog in? De laatste hand. Trouwens, we kunnen niet beginnen met eten. Tot ik de picknickmessen, vorken en lepels heb gevonden. Omi! Ben je ook klaar voor het feest, Omi? Nee, ik moet eerst mijn parasol nog uitzoeken. Oh, waarom heeft iedereen hier zoveel tijd nodig? Ik ben er echt al lang klaar voor. Dat is omdat je zo'n zoevende kleine zebra bent. Zoevende? Dat betekent dat je razendsnel bent. Ik pak je. Sorry, pap. We missen het hele feest. Ik wou dat de rest van mijn familie net zo soefde als ik. Ik heb een idee. Ik help ze. Op die manier is iedereen sneller klaar en kunnen we naar het feest. Omi. Ik ben Zoe van de Zoe en ik help iedereen zich klaar te maken voor het feest. En ik begin met u. Oh, en hoe wil je dat dan gaan doen? Kijk, ik ben Zoe van de Zoe. Hier, de perfecte parasol, Omi. Oh, moet je nou toch eens kijken. Deze past echt precies bij mijn jurk. Dank je. Oh.
Zoe komt langs om te helpen met de fruitsalade. Kijk eens aan. Misschien wil jij wat suiker strooien? Ik ben Zoe van de Zoe. Kijk hoe ik zoef. Hey, goed zo. Wil Zoevende Zoe mij ook even helpen? Zoevende Zoe is al onderweg. Oh, de picknick messen, vorken en lepels. Mooi. Zonder de hulp van Zoevende Zoe had ik ze nooit gevonden. Ik ben Zoevende Zoe. Mam, wat kan Zoevende Zoe voor jou doen? Wil jij de bloemen in de doos doen? Ik ben Zoevende Zoe. Nog eens zoevend. Opa, opa. Nu al klaar? Dat is nog eens snel, Zoe. Klaar, Zoe? Oh, ja hoor, Zoe. Ja, Zoe, wij zijn klaar. We zijn zover. Ha. Nu kan het feest beginnen. Oh, ja. Het is feest. Ja. Eeuw. Wat is er mis met mijn fruitsalade? Bah. Het is zout. Maar, oh. Oh, dan was het dus het zout en niet de suiker. Waar zijn de messen en vorken toch? Ik heb niet gekeken wat in de verpakking zat. Oh, nee. Hoe is dit nou toch gekomen? De deksel ging er niet op, dus toen moest ik wat harder duwen. Een beetje. Oh. Help! Oh, ik zit vast. Ziezo. Alles zit onder de lijm. Dan heb ik iets te veel lijm gebruikt. Zo te zien zoefde Zoevende Zoe een beetje te snel. Ik dacht dat als ik iedereen zou helpen, dat we dan sneller naar het feest konden. Het spijt me echt. Kom op, we maken het wel weer in orde. We helpen allemaal. Ja! Zo, zie jij nu ook dat je alleen aan iets moet beginnen als... Als je het echt goed kan doen. Ja, dat weet ik nu ook. Meneer Zoe, kunnen we nu weer verder feesten? Natuurlijk. Muziek! Sorry. Maar goed dat we zo snel reageren. Op het nippertje. Goeie reactie. Phew, dat scheelde niks. Soms is het goed om te zoeven. Yay!